Die vlaggen, als je het nog niet in de gaten had, maar die vlaggen op de toren van de grote kerk Breda, die geven het natuurlijk alweer weg dat het weer Breda Jazz is. Het is mooi weer, dus het is hartstikke druk in de stad. Er zijn muzikanten van over de hele wereld. En voor deze aflevering van JazzTalk gaan wij internationaal. En welkom, een nieuwe aflevering van JazzTalk. BredaNu samen met Omroep Brabant. We hebben een mooie pop-up studio gebouwd. En die vind je dan op de Grote Markt. Daar heb je een aantal restaurants zitten en park. Die zeiden, nou, we hebben nog wel een plekje, hoor. En dan kun je dan nog wel een paar mensen kwijt. En dan vinden we alleen maar gezellig. En de camera's inzetten en zo. En dan is het grote voordeel dat we echt met onze neus bovenop de actie zitten. Want actie is er weer volop. Dit is dag 2. En dat wil zeggen, er zijn weer 23 podia in gebruik. Heel veel dingen zijn gratis toegankelijk. Het is leuk voor jong en voor oud. En het gaat natuurlijk tot in de late uurtjes door. Dus misschien keek je gisteren al en toen dacht je, oh, 10 uur, die uitzending is afgelopen. Maar dan gaat het natuurlijk nog door, hè? En wat gebeurt er dan allemaal in het donker? Nou, aan verslaggever Sophie om dat uit te gaan zoeken. Wat is beter, Breda Jazz bij licht of Breda Jazz in het donker? Ik heb allebei meegemaakt. Ik vind het overdag verschrikkelijk leuk. Maar s'avonds heeft het wel een speciale magie. En waar ligt dat dan aan? Het feit dat ik ooit, 30 jaar geleden, daarachter op die muur heb gelegen naar jazz kijken. En nu aan deze kant staan. Heel eerlijk, ik denk dat het allebei geweldig is. Het is allebei heel leuk. Het is allebei echt heel leuk. En wat is het verschil? Behalve dat het donker is. Het verschil is dat het overdag super gezinnen zijn, wat ook super leuk is. Maar als je zelf daar niet in de periode bent, is dit voor ons chiller. Zonder kinderen, zonder drukte, lekker gewoon bewegen. En wat is het grootste verschil tussen de middag en de avond, behalve dat de zon schijnt? 'S Avonds is het donker. 'S Avonds is het donker. Ja. En minder rollators. Nou, toch een beetje het alcoholgebruik. Dus 's middags zijn mensen echt nog een beetje op pad en die vinden alles superleuk. En later dan worden ze gewoon luidruchtig en dan is het vooral heel gezellig. Dus het latere publiek is toch het dronken publiek, maar dat betekent niet dat het slecht is. Het is ook wel leuk. Het heeft een andere vibe. Heel goed, ja. En als je zelf bezoeker was, zou je dan overdag of 's avonds gaan? Beide. Ik zou hele dagen gaan. Het verschil tussen licht en donker. Ja, donker, gewoon geen licht en rollators. Goed, maar van akte. Dan over naar de gasten hier zo in de studio. Ik zal het tussendoor ook een beetje gaan vertalen ook. Want ze komen vandaag ook allemaal uit de Verenigde Staten. En om te beginnen bij me zittend. Hij zegt net klaar met spelen namelijk hier op de Grote Markt. Het zweet zit er nog aan, denk ik, bij Jeffery Miller. And you brought your trombone. Thank you for coming over. Of course. And he sat in the sun this afternoon playing solo. And that is Andrew McGowan. Also, a warm welcome. But you had a piano and I'm sorry, but we couldn't bring it up one flight of stairs. I'm sorry. Yeah, that's not necessary. Okay, you played enough already. Let's start with you. You just finished your set. Yes, we did. Yes. How did it go, and what did you give the people coming to Breda with your set? We had a great time, I would say. It felt so great to be up there, and shout out to the sound guys for making us feel really comfortable. And the sound on the stage was great. The audience was so receptive. Everybody was just smiling and dancing and having a good time. So, it made us feel good. I got to play a few original music for the people. So it seemed like they really liked it. And hope to be back again. It's my first time here, so. First time in Breda. For you too? Beautiful. First time Breda, Andrew? Yeah. And also you would like to be back? Yeah, of course. It's like an open job interview. I vote for coming back. Yes. Okay. You have my vote as well. I'm gonna pass it on to the organization. Dank je wel. We have some cameras on that stage. You just came off, and we thought, well, we're very fast with the editing, and also you may look at yourself. This is what went down at the Grote Markt. That city is so pretty. Just come and see. Hey, I'll take you and I'll parade you up and down that river street. Take you
to all them hot spots, hang out with all them big shots down in New Orleans. Let's get a drummer song. Come on now. And you brought your trombone, Jeffrey, Of course. and it's a special one. It's not the one that you just get up to. You go to the music store and say, "This is what I get." What makes Correct. it a special Jeffery Miller one? Well, this one was made custom for me by a man named Mr. Mike Corrigan. He is the CEO of this company called Best American Craftsman, BAC for Yeah. short. And they make trombones, trumpets, a bunch of brass instruments. And yeah, he reached out to. I've known him since I was in high school, and because he works with Trombone Shorty and a bunch of people down in New Orleans who I also am close with. So we've had that relationship for a while, and he's seen me grow in terms of my career pretty much since I started. So it's to have my own custom horn on his, in his brand is it's an honor, And what makes it different? If I would have an ordinary one, what could you show me that does it for you? Well, the BAC staple is the loop rather, in the middle here. That's what sort of makes it BAC, But as far as being custom for me, you have what the different, parts of the trombone are made out of that affect the sound, the quality of the sound, the characteristics of the sound. If you want a warmer sound or a brighter sound, you choose different materials that the horn can be made out of in different parts of it, if that makes sense. So I just talked. Yeah, sure. let the trombone speak, please. For sure. So I told him that I wanted my horn to sort of have a warm, inviting tone, because I'm a pretty, nice guy, I would like to think. I'm pretty social and fun and nice, kind. So I want my trombone to sort of be able to reflect that. But I also want to be able to get really brassy and sort of, expressive, when I play full out as well. So it can kind of go both ways, which is what I love about this horn. So I guess I'll demonstrate. Yes, please do. Yeah. So you can get different sides of the horn, And how do you travel with it? Does she get her own seat in the plane? Imagine. She should get her own seat, but she's fine chilling on the upstairs in the luggage, whatever it's called. What's it called? The cabin. Overhead. The overhead cabins. Yeah. Please watch she's fine. out. She has a soft leather case that she's in. She's nice and cozy. So she's near. She's nearby. If anything, they put her in a closet or something. They take care of her. I try not to check her underneath the plane because would be fun though. It's dangerous. Yeah, imagine. Okay. It's dangerous. It's dangerous. You were playing with Jeffery just yet. Right. Yeah. But then there was like an hour of solo going on also at the I did that Stadspleinje. earlier. Yes. Yeah. Yeah, and also played with Calvin Johnson doing Jazz Messenger show. So I did 3 shows today. Yeah. And yeah, just so happy to get to play music and like you were saying, speak with the trombone, just speaking with music. Yeah. And just kind of living in the world of music. Like you guys bring us here, you value us for what we do with music and everything. Yeah. People are here to listen, so... We zijn blij dat mensen willen luisteren. Sometimes I'm gonna translate a bit. Er is een universele taal in de muziek natuurlijk. Ze zijn blij dat ze over zijn. En ja, hij kan het inderdaad zeggen, Jeffery, met de trombone. Maar ja, voor Rowan geldt het net zo goed natuurlijk. Well, we filmed you playing your solo set. Wow. So if you're ready, we're gonna see how that went. Kijk maar mee.
het? Zag je het? De 2 verschillende sokken. The 2 different socks. Is that your thing, Andrew? I mean... Jet lag or what? You know, what's the saying? It's not a bug, it's a feature. Oeh. Oh, dat zeg je wel. Ja, Dat wil niet per se iets geks betekenen, maar het is detail. gewoon... het springt er dan uit, zo gezegd. En de PlayStation shirt. Love it! There you go. Yeah, Details. thank you. All in the details. Your dad started teaching you how to play the piano, right? Yes. You were... Yeah, he did. He made me practice. And I cried. Yeah, the way you say it, was it a good cry? Or was it, I mean, het moest what's van a good pa? cry? No, I cried. Okay. I was like, I don't want to do this. And then he was like, okay. He was just make me practice for 15 minutes or something. Yeah. Which, you know, feels like eternity when you haven't lived that long. So, Hij zegt, but, ik moest you know, oefenen wel 15 minuten. Voelt heel lang als je heel klein bent. But then, the virus got you in the end. Yeah. Yeah, it did. The It bug. did. But now you teach yourself. So do you sometimes feel like there are kids behind the piano that also feel this is the longest 15 minutes of my life, man? I've totally been through that. And sometimes the kids are like, when is the lesson over? Oh. When is this over? And, you know, it's just, it puts you in the perspective of when you were a kid, all the things you were thinking, it kind of comes back to you. And, and also you like seeing what the teachers must have thought from their side. They're like, they just really wanted to push me like because they wanted me to do my best, you know? Yeah. But in the moment, sometimes they're like, this is too hard. I'm like, just do it, you know? Het lijkt ook te moeilijk te zijn, maar dan toch, die leraren die voelden wel, je kan het echt beter en daarom gaan we nog eventjes door. Wat Andrew kan is niet alleen piano spelen, maar erbij zingen gaat ook. Dus we kijken nog even naar een ander fragment van zijn soloconcert van vanmiddag op het Staspleintje. And don't come back no more. Mother-in-law, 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 mother-in-law. Tja, tja, tja. Dankjewel. That's You saw it on the little paper dat het een ode was namelijk aan Ellen Toussaint, James Booker en Professor Longhair. Did you feel that it all sank in with the audience this afternoon? I Or hope do so. we need some education here in hope so. Breda? Yeah, I mean, I kind of had to run off right after that finish, so... But, I mean, yeah, I got to talk to some people while I was hanging out there, and it's just, you know, great to get to know the music scene and, like, the history of this festival. So, yeah, it's awesome. En dan moet hij weer doorrennen weer naar iets anders. Dus het landde dan toch nog wel. Many folks from New Orleans coming over. What's going on at the hotel? Are you like at breakfast in the morning? Yeah, man! Another day to go. How does it feel, Jeffery? The jet lag has been hitting me in the mornings. Yes, it has been. So we're like, coffee? Well, I just sleep Okay. when I can. When, you know, I try not to sleep too late so I don't stay up all night. But Yeah. it's been fine. I feel great now. So by the time I leave, I feel like I'll just be perfect and I'll have to leave And then the jet lag comes readjust. back again. Yeah, But it's fine. Yeah. It's a blessing to be here. It's a blessing to be able to have jet lag, you know. Het is toch wel een zegen om inderdaad ook jetlag te hebben. Dat heeft hij er graag voor over ook nog. But when you're together, there are like 30 folks, musicians from New Orleans. And are you like, oh, is a big reunion going on? And we get to play together? Yeah. For sure, yes. 'Cause especially since, you know, we both moved up east to New York. Yeah. So we don't actively live in New Orleans right now. I live in New Jersey. But I've been living in New York since 2014, since I moved up for college. Yeah. From after high school. And then Andrew, what's your story? Yeah, I moved to New York 2016. So I've been there, like 7 years. And yeah, so, I mean, there's a lot of people that don't get to see. And like, it's funny how the feeling of getting together with people from New Orleans and playing these songs
brings back, you know, a lot of memories of learning to play the music, and just like it feels great. Especially because back, you know, since we don't live in New Orleans anymore, we don't really get to see as many of our friends as we used to from back home. So when we get to finally play music together, you know, with that authentic New Orleans, you know, energy, you know, it feels amazing because it's what we grew up with. That makes us the musicians that we are today. Yeah. And we are so thankful for you bringing New Orleans to Breda. And maybe there's some similarities. We like the good life. We like the good times no worries, and everything. No worries. And talking about good food, so I'm gonna scoot over to you. Ooh. I have the Dutch delicacy called the stroopwafels. Ooh, wow. Should I put this down? So there you go. Thanks for coming over. Oh my. That's for you. Yeah. That's for you. Oh, it's heavy. Alsjeblieft. Yeah. So eat it all at once. It's a perfect midnight snack. And thank you so much for coming over. En ze moeten nog meer spelen. So enjoy the rest of Breda Jazz. And have good gigs. And hopefully till next time. Till next time. Au revoir, zo gezegd. Dat was nummer 1. Ik zal tussendoor nog proberen om te vertalen ook. Maar ze vinden het super fijn en ze zouden het hartstikke leuk vinden om weer terug te komen. En dan steeds wanneer ik naar Breda toe ga, dan denk ik kijk even naar het weerbericht. Ook al had ik al vooruitgekeken en zag ik dat het er goed uitzag. Dus voor vandaag specifiek zon, 18 graden. Ik denk, ik neem nog net een jasje mee voor de avond. En toen kwam ik toch tegen op het Breda Jazz weerbericht paraplu. En toen dacht ik, serieus, ze zijn niet helemaal goed in de bovenkamer. Zo denk ik natuurlijk. Maar ja, dan blijkt maar weer net dat je tegen een hele leuke, lieve parade aanloopt, waar je toch echt inderdaad die paraplu, zelfs met dit mooie weer, voor nodig hebt. Wat kom je hier doen, Teun? Met de optocht meelopen. En dan ga je met je paraplu naar... Wat ga je dan doen? Gewoon meelopen. Oké, en heb je die helemaal zelf versierd? Ja, ook met papa en mama. Wat zeg je? Ook met papa en mama. En was daar heel lang werk, of niet? Nee, niet zo erg. Klein beetje. Ja. Was het moeilijk? Nee, niet zo. Nee? Heb je er een beetje zin in? Ja. Klein beetje of superveel zin? Superveel. En wat heb je toen net gedaan? We hebben net gelopen en we hebben net muziek geluisterd en heel veel leuke dingen gedaan gewoon. Heb je het zelf versierd, je paraplu? Nee, dat heeft mijn moeder ook meegedaan. Ik heb het ook zelf gedaan. Heb je wel meegeholpen? Ja. Was het moeilijk werk? Nee. Maar het is tot nu toe wel leuk? Ja. En wat vind je nou zo leuk hieraan dan? Gewoon alles. Het is gewoon heel erg leuk dat overal deze paraplu's hangen. En gewoon leuk dat alles hier is. Ja, dat is gewoon allemaal heel erg leuk. Er was straks ook een wedstrijd en jij bent de winnaar, toch? Ja. Vind je het leuk dat je gewonnen hebt? Ja. Wat heb je gekregen? Beker. Laten we zien aan de camera. Ik mag zo voor je houden. Ik het zo laten zien. En dan zie je al, zo'n dansles voor die kleintjes en alles. Ja, die jeugd heeft de toekomst. En zo weet je zeker dat Breda Jazz gewoon weer 51 jaar mee kan natuurlijk. Julian Rompa maakte dit super schattige item. En dan hebben we onze gasten omgewisseld. Dus dat wil zeggen dat Jeffery en Andrew eventjes lekker aan een watertje mogen. En we hebben op de bank neergezet namelijk Gregory Agid. Gregory, hi there. Good evening, how are you? I'm doing good. How are you doing in the wonderful city of Breda? I'm having an absolutely wonderful time. You play the clarinet and the saxophone as well. Yes, I do. En we zitten dus hier zo in restaurant Park aan de Grote Markt. En hij heeft daar ook net op gedaan. You did a show at the stage at de Grote Markt. Earlier this afternoon, yeah. What did you bring the audience? What did we bring the audience? Yeah, what was on your set list? Well, I hope the most important thing that I brought the audience was a good time. Mm-hmm. You know, I think at some point I did tell the audience, like, if you hear music and it doesn't touch your heart,
I don't know what it, maybe it's not music. Ja. Als je but nu niet in je hart geraakt wordt, dan weet hij het ook niet meer. But I sincerely hope that I was able to come here and share my love for New Orleans and share my love for the clarinet. Why the clarinet? Because maybe I know a lot of boys, at least my friends are all, I want a guitar and an electric one. Well, I did play the guitar when I was in middle school because I didn't want to play the clarinet. But I had an uncle who played clarinet, and while I was visiting him once when I was a child, I had the opportunity to play his clarinet, and I got one for Christmas. And I've been it's been a loving relationship since high school. Het is toch inderdaad wel sinds middelbare school, toen kwam het er toch van. En toen dacht hij, ja, dit wordt het dan toch wel. Maar gitaar heeft hij ook nog wel eventjes gespeeld. Uiteindelijk, there was this guru, a very important man that really made the love grow, so to say. Totally. That man was Alvin Baptiste. Alvin Baptiste, indeed. And how important is he for clarinet playing? Mr. Baptiste is an incredible musician. He was the head of the jazz department at Southern University. And so while he was teaching, not only was he an incredibly world-renowned clarinettist, but he was also an incredible educator. And he taught people like Wynton Marsalis, Branford Marsalis, Terence Blanchard, John Baptiste, and so many other people. So over 40 years, if you say, I hear some good clarinet music, probably he teach them, right? I mean, if you hear any good music, he probably taught them. I mean, Randy Jackson, so many incredible musicians. And for me, it was a true blessing in my life where I had the opportunity to work with the true master of my instrument and also a master educator. So that was forever one of the most important experiences of my life, and I'm forever grateful for that. She can be a cruel mistress, right? Indeed. How do you know? I've read something. That's exactly what she is. As Mr. Baptiste told me once, when you play saxophone or another instrument, the clarinet will get jealous. Yeah. So, but you do play another instrument, and then we worked it out. Yeah. Okay. but still, you've mastered it after so many years, and you still feel sometimes it's a thin line between the saxophone and the. Yeah, you know the beautiful thing about music is that we always have an opportunity to get better, and it's at 36 years old. I'm still practicing every day, trying to become a better musician and a better clarinet player, and I really enjoy the journey. Yeah, but then you practice every day, and then maybe you want to get out of the mold because you also make your own records, you have your own quartets, and you want to make new music. But I think there's so much legacy. How do you break the mold and try something new? Is that sometimes difficult? I think right now it's more difficult just because of my schedule touring with Michael Bublé. So it's just a lot of my time is dedicated to being on the road. But honestly, when it comes to I just think of this music as a continuation. It's a continuum. Yeah. And it started with great musicians like Jelly Roll Morton, Louis Armstrong, Sidney Bechet, and, all up through Alvin Baptiste. And now we've been bestowed with the responsibility and the honor of, taking care of this music and also moving it forward. Yeah, and like how you say, taking care of it, but only being vintage, well, that's a dead-end street in the end, I think. Yeah, and I think a lot of people put a lot of emphasis on creativity and doing something new. But I think that all things that have always been created have, it's all in the proven past. Value. Ja. Iets wat al is geweest, moet je nog zeker wel koesteren. Moet je niet alleen maar denken dat is oud, maar ook natuurlijk wel weer nieuwe stappen ondernemen. Maar niet altijd het oude ook weggooien. You played this afternoon and we recorded something. So are you up for it? Let's do it. Here we go. Oh, and I recognized a few people, the dancers. Always in Breda. Er zijn altijd heel veel mensen die komen dansen in Breda. En you had Shea Pierre on the piano. Pierre.
Thomas Pohl, who's also lives here in Rotterdam. And he was one of my good friends from New Orleans when he was studying at the University of New Orleans. So it was great to reconnect with him. And we also had Trent O'Neill on the drums. More gigs to go, I think, in Breda, right? Yeah, tomorrow night I'm playing with John Boutte. And then also on Sunday afternoon, Calvin Johnson and I are doing a tribute to Sidney Bechet. Yeah, a love letter to him, right? A love letter, yeah. Oh, and we had John on this couch, and we had Shay on this couch last night. Oh, awesome. John, a wonderful singer. What will he be bringing? You know what? I'm gonna find out tomorrow at 10 a.m. So over breakfast they're gonna start doing this. So I'll keep everyone posted. Hij gaat nog wel kijken. Het was leuk om weer met een aantal vrienden samen te werken. Je herkende ook de pianist die we gisteren hadden zitten, inderdaad. Maar hij heeft dus nog meer optredens te gaan. We're gonna do a little sidestep over here, because the weather is wonderful, of course. Dus je zou kunnen zeggen, ik wil lekker gaan varen. En dat kun je ook combineren met Breda Jazz dit jaar. Want we hebben natuurlijk die singles en dan kun je daar zelf wel een bootje gaan huren. Of misschien heb je er een. Maar je kunt je ook met het bootje van podium naar podium laten brengen. En je zegt, nou, ik ga van Baai even naar de haven of zo. Dat kan dan. En dan zorgen we natuurlijk ook wel dat we een soort van 2 muziekkapiteins op dat schip hebben gezet. Ik vind het heel leuk. Gelukkig kunnen we zitten, want anders zouden we ons evenwicht beter moeten bewaren. Maar nee, daar hebben we nou geen last. Het gaat heel goed. Het is ook heel gezellig met de mensen die er zijn en zo. Ik vind het erg leuk om in de gracht te spelen. Dat heb ik eigenlijk... Ja, dat doe ik. Ik heb het wel vaker gedaan, maar nooit met het jazzfestival in Breda. Dat is wel een primeur. Ja, geweldig. Dat is een nieuw concept, begreep ik. Het is het eerste jaar. Dus met plezier stap ik hier aan boord. En onder het genot van de live muziek is dat toch een extra dimensie. Dat is gaaf. Ja, het is gewoon een heel leuk initiatief om nou met Jazz Festival te doen. En dan met een boot. En met deze boot ook helemaal prima, toch? Die mensen, zo, dat gaat zo heen en weer. Ik ben nooit zo dat ik ga zitten nadenken over wat de mensen leuk gaan vinden. Ik denk gewoon voornamelijk wat wij leuk vinden. En dan hopen we dan de mensen daarin mee te krijgen. En dat lukt heel aardig. En dan heb je zo'n leuke wisselwerking. Ja, we hadden gisteren inderdaad, toen waren er heel veel mensen op de boot. En toen ging die achter zo diep dat het spuigaatje verkeerd omwerkte. Dus toen maakten we water. En toen moesten mensen even hier komen zitten. En in dat geval is het heel druk. Dus dan is achter de muziek wat minder goed te horen, heb ik begrepen. Maar in principe, ja, als hij lekker vol zit, is het alleen maar gezellig. En dankjewel aan onze interviewmatroos. En dat is Franke van Delen voor het maken van dit item. En je kunt dus de komende dagen zelf ook nog meevaren als je dat leuk vindt. Hè. Dat is dus nieuw op deze Breda Jazz. Ondertussen buiten op de Grote Markt wordt er weer het een en het ander klaargezet natuurlijk. Want die optredens die gaan nog wel eventjes door. Dus dan kan het zijn dat er net even gesoundcheckt moet worden of iets veranderd moet worden. Maar je ziet beweging, je ziet een hoop mensen staan. Dus voor zometeen gaan mensen weer lekker verder. En je kunt zelfs tot 1 uur of 2, 3 nog door. Omdat de Graanbeurs ook een nieuw podium is wat meedoet namelijk. Terug naar mijn gast Gregory Agid bij mij on the couch sitting. And you also have your Second Line Arts Collective. That's right, yes. Because teaching is important. Teaching is so important. So please, tell me what's it all about and why did you feel I have to do this? Oh, wow. Why did I have to do this? Well, honestly, I feel very blessed that I had the opportunity to learn from great teachers as a young musician. And, you know, if it wasn't for the generosity and love that they showed me, I would not be here today. So I've been blessed in my career, having the opportunity to travel, play, and get better. And I feel like I'm at the time in my life where it's also part of the process to give back. Pass on. To pass on, exactly. Yeah. And, you know, in today's world, so many things have changed with social media, the internet, and it's important for the next generation of musicians to also be taught about not only the music, but also the business and just
the ways of connecting with people that have changed in the industry. So Second Line Arts is an organization that is dedicated to teaching the next generation about music and also teaching the artist how to push their business forward. Ja, oké. So make music is één ding. Dus hij zegt, wat wij eigenlijk met de Rock Academie hebben, dat je ook een soort ondernemer wordt in de muziek. Je vindt het belangrijk om de kennis niet alleen letterlijk van het spelen door te geven, maar ook hoe dat je natuurlijk je boterham kunt gaan verdienen in de muziek, zo gezegd. A few more gigs to go. How does it feel if Breda phoned you and said, for 2024, Gregory, will you come back? What would you say? Oh, I would love to come back. Oh, it's such a blessing to travel to Europe. It's really cool to it's my first time to Breda, and it's a truly a beautiful, beautiful city. And we got so lucky with the weather that I would jump at the opportunity to come back. And so please have me back. I'd love to be back. Vandaar, we hebben zijn ode gehoord. I've got for you stroopwafels as well. So repeat after me. Stroopwafel. Slooswafel. Stroopwafel. Sloopwafel. We're gonna practice on that for a little bit more. But they're so nice. They are you so have nice. Your little midnight snack, of course. I heard you told the other people to eat the whole thing in one night, and there's no way I'm doing that. No. Just savor it for a little bit. Hey, dankjewel voor coming over. Dankjewel voor het kijken. En het was natuurlijk weer een hele fijne dag. We proberen het dan toch soort van samen te vatten in een halve minuut. Ja, dus fijn. Je bent natuurlijk ook weer van harte welkom om morgen naar Breda te komen. Of je kunt ook denken van, nou, weet je wat? Ze maken volgens mij met BredaNu en Omroep Brabant weer een nieuwe aflevering. Ik kijk wel gewoon naar JazzTalk. Dat mag ook, hè? Of later terugkijken op een moment waarop het jou goed uitkomt. Want morgen bijvoorbeeld hebben ze ook nog op het podium staan Hans Dulfer, een van de betaalde optredens. Daar kun je ook naar gaan kijken. Maar je ziet het vanzelf in het programmaboekje. Een aantal dingen vragen ze geld voor. Zoals bijvoorbeeld voor een Hans Dulfer. Maar dan weet je ook wel dat je een powerhouse binnen hebt natuurlijk. Of je kunt ook gaan voor op de Havenmarkt. Dat is altijd super gezellig en vaste prik dat daar Jazz Connection staat te spelen. Ik zou het wel weten als ik hier niet op het bankje zat. Maar daar kijk ik weer naar uit. Bedankt en heel graag tot morgen. Houdoe.